Thuiswerken is heel hip vandaag. Alleen stellen we vast dat mensen elkaar nog heel hard nodig hebben. Wat na corona? We gaan van locatie, locatie, locatie naar locatie, flexibiliteit en technologie. De coronacrisis heeft ervoor gezorgd dat onze aanpak bevestigd is en dat we hem gewoon sneller gaan uitrollen. Hoe gaan we straks werken? Thuis- en telewerken zal deels de nieuwe norm worden na corona. We stappen af van het traditionele kantoor en we gaan naar een werkomgeving die overal kan plaatsvinden. Op welke manier moeten we ons gaan organiseren? Het toekomstige kantoor zal drastisch veranderen van productieomgevingen naar ontmoetingsplaatsen waar de mens centraal staat. Ondanks de coronacrisis ben ik ervan overtuigd dat we door creativiteit een betere en mooiere werkomgeving zullen maken. 8 specialisten uit de bouwsector debatteren over kantoorwerk na de coronacrisis. Waar de werkomgeving ook gelegen is, ze moet kwalitatief zijn en flexibel bruikbaar. Je leest het in het nieuwe magazine van Limburg Bouwt. Vanaf 30 maart en op limburgbouwt.be.